Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Dat gaan we dadelijk presenteren. Na de reclame hebben we wat meer achtergronden. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag op Curaçao. Bewaker Goisko schiet op inbrekers. Vannacht om 2:30 moest de politie naar het pand van Goisko gaan, omdat er een melding was gemaakt van een schietpartij. Later bleek dat een van de bewakers al daar om 2:30 meerdere kogels heeft afgevuurd op mensen die probeerden in te breken bij Goisko. Volgens de bewaker was er sprake van een bedreigende situatie. Uit eerste onderzoek blijkt dat hij het wapen op een correcte manier gehandeld heeft. Hij heeft 5 keer geschoten, maar de dieven zijn er allemaal van doorgegaan. Dieven plunderen lunchroom. Meer geweld afgelopen nacht. Onbekenden hebben een inbraak verricht in de Ricci lunchroom op de Rooseveltweg. Dat ligt net naast de Zede van de Man. Daarbij is heel veel geweld gebruikt. De onbekende dieven hebben met een auto het hek weggetrokken. Daarna hebben ze met een slijptol het grote slot weten doormidden te zagen. En binnen zijn ze er vandoor gegaan met heel veel televisies die daar hingen. En allemaal spullen van de inventaris. Het gaat om een enorme schade die het restaurant heeft opgelopen door de inbraak. De sociale ongelijkheid op Curaçao is groot. Dat is de conclusie uit een presentatie die de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonie-Cecilia, gisteren in het parlement heeft gegeven. Om wat cijfers te geven, meer dan 42% van de Curaçaose bevolking heeft een minimumlooninkomen of lager. Dat is een van de oorzaken dat er op Curaçao veel sociale ongelijkheid is, veel sociale spanningen zijn. En de minister heeft aangegeven dat daar hard aan gewerkt moet worden. Als het probleem niet wordt verholpen, kunnen sociale problemen verder toenemen, aldus Larmonie Cecilia. Daling van de werkeloosheid. Uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek komt naar voren dat de werkeloosheid op Curaçao aan het dalen is. Het blijkt uit de zogenaamde arbeidskrachtenonderzoek dat eind vorig jaar is gedaan en begin dit jaar is uitgevoerd. Dat is uitgevoerd tussen eind vorig jaar en begin dit jaar. Aan de enquête hebben ruim 4200 personen meegedaan en aan de hand van de resultaten heeft het CBS berekend dat de werkloosheid ongeveer 13% bedraagt. Dat is een forse daling vergeleken met 2020, toen de werkloosheid 19% bedroeg. In 2020 zochten nog ruim 13.000 mensen op het eiland naar werk. Nu is het aantal iets minder dan 10.000, aldus het CBS. Wijzigingen bij aangiftebiljet. Vanaf 2024 zal de Belastinginspectie zelf bepaalde zaken invullen bij de aangiftebiljet, dus het betalen van de belasting. Volgens de belasting wordt het gedaan omdat het blijkt dat veel mensen toch moeite hebben om daadwerkelijk de juiste gegevens in te vullen bij hun aangifte. Daarbij gaat het onder meer om de verzamelloonstaat en het CRIP-nummer. En de belasting gaat nu vanaf 2024 dat al van tevoren invullen voor de mensen, zodat het belastingbiljet zo goed mogelijk behandeld kan worden. Chauffeur verliest macht over het stuur. Een erg ongelukkig ongeluk vond gisteren plaats op de kruising tussen de Caduciestraat en de Calle José Antonia. Een vrouw verloor de macht over het stuur, ging met de auto toen de Mondi in, sloeg over de kop. De auto is echt flink in puin, maar de vrouw wist wonderwel ongedeerd uit de auto te komen. Waarom de vrouw de macht over het stuur verloor is nog onbekend, maar de weg moest afgezet worden. Veel mensen hebben ook gezien dat de auto over de kop is geslagen en het zag er ernstig uit, maar gelukkig is niemand gewond geraakt. Veel aandacht voor Bret, de tropische storm die wellicht een orkaan wordt. Bret is de naam.
Die is zich nu aan het ontwikkelen boven het Atlantische Oceaan. En die komt tussen vrijdag en zaterdag in het Caribisch gebied. Het wordt onder meer door de Weather Channel, u ziet beelden daarvan, goed in de gaten gehouden hoe het gaat met de ontwikkeling. Naar nu, het schijnt, zal Curaçao niet meer dan wind en regen van pret te maken krijgen. Maar de gevaren voor andere eilanden in het Caribisch gebied, onder meer de bovenwinden, zijn groot. Omdat Brett zich ook nog verder kan ontwikkelen tot orkaan. Dat is nog niet zeker, het wordt in de gaten gehouden en wij houden u op de hoogte. Dit was het belangrijkste nieuws tot zover. We gaan over naar de reclame en dan zijn we terug met meer achtergronden. Pizza Hut ha cumple 40 años y así nos celebré en grande con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 bread sticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos nang patras di ebon y tire de buzong. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. We beginnen in Nederland, want daar heeft gisteren een 56-jarige Curaçaose man een bewaker van een Albert Heijn vestiging doodgestoken. Het gaat om een vrouw van 36 en de Curaçaose man is opgepakt. In de Nederlandse media is er veel aandacht voor, ook omdat de man eerder is opgenomen in een TBS-kliniek. Hij heeft een geschiedenis van veel gewelddadigheid op Curaçao, maar ook in Nederland, waar hij meerdere keren is veroordeeld. In Engeland, waarbij hij ook voor zware mishandeling is veroordeeld. En nu is hij dus weer op vrije voeten na de behandeling in de TBS-kliniek in Nederland. En heeft hij een vrouw doodgestoken. Waarom dat is gebeurd? De reden, dat weten ze niet. Het gaat om de Curaçaonaar Jamel Lomp, zo wordt in de media genoemd. En er wordt gezegd dat de vrouw iets na openingstijd van de supermarkt werd doodgestoken. Lomp liep recht op het slachtoffer af en stak haar neer, aldus een woordvoerder van de politie. Hij werd kort daarna aangehouden op straat. En dan gaan we over naar de vermiste onderzeeër Titan. Dat is wereldnieuws. Het is een onderzeeër die wordt gebruikt om mensen tegen betaling naar de Titanic te brengen. Naar het wrak van de Titanic dat op de zeebodem ligt. En de kleine onderzeeër is al 2 dagen vermist. We spraken met Substation hier op Curaçao dat heel veel, ik wilde vluchten zeggen, maar dat doet een onderzeeër natuurlijk niet. Heel veel gebruikt is voor onderzoek onder water. Het is een kleine onderzeeër. Men houdt de situatie van de Titan goed in de gaten. Op dit moment is er weinig te zeggen over de overlevingskansen en over het feit wanneer die onderzeeër weer gevonden kan worden. In ieder geval hier op Curaçao zijn er al honderden van dergelijke tochten gemaakt zonder verder enige problemen. En we proberen meer informatie over die Titan te krijgen met achtergrondkennis vanuit Curaçao. En we zullen u daarvan op de hoogte brengen. Dan gaan we naar Iteke Witteveen van Human Rights Defense, ik moet het goed zeggen. Gisteren was de internationale dag van de vluchteling en we spraken met Iteke Witteveen over de vluchtelingen op Curaçao. Er zijn er op Curaçao, je ziet ze niet, maar toch heeft er veel mensen, vooral vanuit Venezuela, geen andere mogelijkheid gezien dan naar Curaçao te vluchten. En we vroegen Iteke Witteveen van Human Rights Caribbean naar de situatie van de vluchtelingen op Curaçao. Er zijn inderdaad vluchtelingen, ook al kan niemand hier een status krijgen, omdat het vluchtelingenverdrag niet is ondertekend. Maar er zijn mensen die hier naartoe gevlucht zijn, omdat ze een veilige haven zoeken. Ja. Als ze in een land belanden, uit het land komen, en vooral wat ons betreft, vooral Venezuela, waar het onveilig is. Maar die veilige haven, kan Curaçao die bieden? Ja, die zou die zeker kunnen bieden. Alleen, we hebben daar niet de wetten voor op orde. Er is nog heel lastig om een legaal verblijf te krijgen. Zeker als je met een landja hier bent of met een bootje hier bent aangekomen. Ja. Dus het is niet erkende status. Als je de media leest, dan wordt er alleen gesproken over de mensen die aan land komen en dergelijke. Maar gewoon de meeste vluchtelingen hier op het eiland. Hoe gaat het daarmee en blijven ze ook hier? Ja, we hebben een hele grote toevoer gezien in 2017, 2016, 2018 ook. Er zijn ook mensen omgekomen op zee. Er is nu vanuit Venezuela meer aandacht voor. Ze blijven
ze blijven onzichtbaar. Er is heel kort een beleid geweest voor Integration Responsable, maar dat was voor maar een beperkte groep. Er zijn nog steeds mensen die het ook nog hopen dat ze wel een legaal verblijf krijgen. Maar er zijn ook honderden mensen vertrokken. Gewoon mensen, ingenieurs, artsen, verplegers. Die zijn hier weggegaan omdat ze geen status kunnen krijgen. En het zorgwekkende is dat ook heel veel mensen die wij kennen, via die hele gevaarlijke route van Colombia, Panama, naar de Verenigde Staten zijn gegaan. En dat is nu een groot conflict, internationaal conflict en een moeilijke kloof geworden. Maar we hebben er eigenlijk toe bijgedragen dat mensen daar ook naartoe gevlucht zijn via die route naar de Verenigde Staten. De Verenigde Naties hebben in 1951 het Vluchtelingenverdrag opgesteld. Dat is inmiddels ondertekend door meer dan 150 landen, waaronder Nederland en Aruba. Curaçao heeft het nog niet ondertekend en Ietke Witteveen legt uit waarom Curaçao dat volgens haar beter wel kan doen. Ten eerste zouden we moeten doen, je geeft dan een signaal af aan de internationale wereld dat je het belangrijk vindt dat mensen hier veilig kunnen zijn. Ook al heb je niet alles nog in orde, het is een signaal van goede wil. Het belangrijke is ook in het Koninkrijk, in Nederland is wel degelijk al vanaf de jaren 50 aangesloten bij het Vluchtelingenverdrag. Ook Aruba, maar wij niet. Dus dat geeft een beetje rare status en dat staat ook, dus dat is heel jammer. Het triest is ook dat in 2017 is UNHCR, de Internationale Organisatie voor Vluchtelingen, is hier moeten vertrekken omdat de overheid niet goed wist wat ze voor antwoord moesten geven op die grote vluchtelingencrisis, op die crisis die er toen was. Nou, dit zou heel goed zijn als en het verdrag wordt ondertekend nu en ook dat UNHCR, die VN-organisatie, hier terug kan komen om het werk te verlichten van de overheid en zeker ook van ons, want wij zijn toen in die leemte gesprongen. Maar daar moet de overheid initiatief toe nemen. Hebben ze er voldoende aandacht voor? Ik moet zeggen, ik heb de indruk dat er iets meer aandacht voor is. Dat wel degelijk ook is, ook vanuit hier, vanuit Fort Amsterdam, de minister-president, en ook vanuit Den Haag, dat er wel een willingness is om te kijken wat zijn de mensenrechtenverdragen waar we nog aan moeten voldoen. En dit is een van de verdragen waarvan ik hoor dat er iets meer aandacht voor gaat komen. Dus we hopen dat dat komt. En dat maakt ook ons werk veel. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer, dan brengen we u weer het belangrijkste nieuws. En ik hoop dat u dan daadwerkelijk weer aanwezig bent om te kijken naar ons belangrijkste nieuws. In ieder geval voor vandaag een hele fijne dag. Het allerbeste, tot ziens, tot morgen. Dag.